Want als hij denkt dat hij een koning zomaar hier gaat binnenbrengen, dan gaan we die stad hermetisch afsluiten. Als die koning komt met goede bedoelingen voor het land, zullen wij hem ontvangen met palmtakken en zullen hem begeleiden naar de president. Als hij met kwaaie bedoelingen komt, gelooft u me, dan sluiten we die tent hermetisch. Just try me. Meneer Rutte komt naar Suriname, dus maandag. Hoe kijkt u tegenaan? Meneer Robert, zo'n gezellig gesprek. Als hij over meneer Rutte begint, gaat hij dadelijk een ambulance bellen. Begera. Je meneer B, de kan meneer B baas crimineel, dan meneer B moest jaren uit assemblee. De kan vicepresident voor crimineel, de kon nama kondre. Hey, later het op rotte man.